komen in ons clubhuis. Alles is bijna klaar, Mickey. Fijn. Minnie maakt het clubhuis mooi voor onze vriendin Clarabella en haar hondje Bella. Die komen hier voor een thee en koekjes en hondenkoekjespartijtje. Thee, koekjes en hondenkoekjes. 3 keer plezier. Hey, dat klinkt als Pluto. Oh, ik hoop dat Pluto niet in de tuin heeft gespeeld. Die heb ik net water gegeven en nu ligt er een grote modderpoel. Waar ben je, vriendje? Ik hoor je wel, maar ik zie je niet. Zie jij Pluto ergens? Oh ja, waar dan? Achter het raam? Daar is hij! Hoi Pluto! Kom maar binnen, jongen. Dan kun je ons helpen met het theepartijtje. Oeh, ik bedoel het thee- en koekjes- en hondenkoekjespartijtje. Ja, ja. Oh. Wow, jij bent snel. Oeps. Pluto. Tjonge, vriendje. Je zit onder de modder. Maar Clarabella en Bella komen zo voor de thee. En koekjes. En hondenkoekjes. Pluto, jij hebt een bubbelig bubbelbad nodig. Ja, en snel ook. Help jij ons om Pluto in een bubbelbad te doen, zodat hij mooi schoon is voor het thee- en koekjes- en hondenkoekjespartijtje? Jippie! Kom op, naar de muisdenkdinges. Muisterhoi, muisterhoi, muisterhoi. Muister klaar, muister op, zet hem op. Kom denkdinges, denk en doe het dingelinges. Badhanddoek, pluizig, een haardroger, winderig en het nog onbekende muisdoeding. Dat is een verrassingsding dat ons later te pas komt. Toedels heeft de dingen, de muis doet dingen. Die kun je een beetje en Toedels een ideetje. Hij komt met haastige spoedels. Dus zoek maar lekker luid, oh Toedels. Zoek maar lekker luid, oh Toedels! Ik zie je later, Toedels. Oké, we hebben al onze muisdoedingen voor in bad. Is iedereen klaar voor Pluto's bubbelbad? Veel plezier, jongens! Hoi, Katrien. Hoi, Govie. Wat komen jullie hier doen? Wat dacht je? Pluto's bubbelbad. Als jij Pluto een bubbelbad wilt geven, heb je een bubbelbad-badkuip nodig. Laten we de verrassingshendel overhalen. Allemaal denken, bubbelbad. Wow, wacht even, jongen. Er lijkt nog iets te ontbreken aan je bubbelbad. Weet jij wat er ontbreekt aan Pluto's bubbelbad? Oh, ik weet wat er ontbreekt. Bubbels. Misschien kan een muisdoeding ons helpen. Wie roepen we voor een muisdoeding? Oh, Toedels! Kan een van deze muisdoedingen ons helpen om bubbels te maken voor Pluto's bubbelbad? Ik zie niet hoe 6 badeendjes ons kunnen helpen. Oh, en wat denk je van een badhanddoek? Nee, die ook niet. Die handdoek wordt alleen maar nat. En die haardroger kan ons ook niet helpen. Daarmee kun je je haar drogen, maar geen bubbels maken. Oh, tjonge, dan mogen we het onbekende muisdoeding proberen. We roepen met z'n allen onbekend muisdoeding. Onbekend muisdoeding. En het onbekende muisdoeding van vandaag is... Puppy bubbelbadzeep. De oren zeggen ja. Hoera!
bubbelbadflesje staat dat je er 1, 2, 3,5 bekertje bubbelbadzeep in moet doen. Wil jij me helpen tellen tot 3,5 bekertje? Fijn! Dat is 1 bekertje. 2 bekertjes. En 3 bekertjes. Is dat genoeg? Nee, we hebben 3,5 bekertje nodig. Dus we moeten er nog een half bekertje puppyzeep bij doen. Dit hier is de helft. We doen er niet meer bubbelbadzeep bij dan tot aan deze streep. Nu hebben we 3,5 bekertje. Precies genoeg voor Pluto's bubbelbad. Laten we bubbels maken. Ga er maar in, Pluto. Schoon voor je het weet. En op tijd voor het theepartijtje. Je bedoelt het thee- en koekjes- en hondenkoekjespartijtje. Staart door midden. Zie je dat? Nu heb je 1, 2 bubbels. 2 is 2 keer zoveel als 1. Jij bent een echte bubbelverdubbelaar. Oké, jongen. Sla nu die 2 met je staart door midden. Wauw, moet je zien hoeveel bubbels er nu zijn. We tellen ze. 1, 2, 3, 4. 4 bubbels is 2 keer zoveel als 2. Oh, tjonge, ik hou van bubbel verdubbelen. Het is leuk. Nu zijn er 8 bubbels. Bubbels zijn echt grappig. Oh. Wow, hey, vriendje, kom naar beneden. Dat lijkt me leuk. Tjonge. Jongen, ik wel, maar... Wat doen we met Clarabella en Bella? En het thee- en koekjes- en hondenkoekjespartijtje. We kunnen niet rondzweven in bubbels en op het partijtje zijn. Nee toch? Oh, jongen, ik ben het partijtje vergeten. Kom op, Pluto. We moeten weer terug naar de grond zweven. Ik ga Minnie halen. En ik ga Donald zoeken. Mickey, jij blijft waar je bent, oké? Blijf waar ik ben? De wind heeft een ander plannetje. Wauw, je kunt hierboven alles zien. Als je huppelt in je bubbel, weet je niet wat je ziet. En je bibbelbabbel bubbelt in het bubbel wat lief. Bubbel snel, bubbel traag, bubbel hoog en bubbel laag. Omdat, als je huppelt in je bubbel, weet je niet wat je ziet. En je bibbelbabbel bubbelt in ons blije bubbellied. Inderdaad, Pluto. Als de stekels van die cactus onze bubbels doorprikken, dan vallen we. Wacht, kijk, daar is iemand die ons kan helpen. Hallo, Bob. Wat? Zei jij misschien iets, Butch? Nee, wat dom van me. Jij kan niet praten. Boris. Boris, ik ben het.
Alle Labradors, Boots, mijn beestje. Jij kunt wel praten. Hoe kun je dat doen met je mond dicht? Nee, Boris, ik ben het. Mickey Mouse. Mickey? Mickey de Muis? Ik hoor je wel, maar ik kan je niet zien. Zie jij Mickey de Muis soms ergens? Oh ja? Waar? Hij zweeft door de lucht? Oh, hou nou toch op. Waarom zou Mickey door de lucht willen zweven? Dat kan niet. Niet nu, Butch. Oh, hey, het is Mickey de Muis. Hij zweeft door de lucht in een... bubbel? Inderdaad, ja. Het probleem is, Boris, we zweven recht op die cactus af. Oh, dat zou ik maar niet doen. De stekels prikken jullie bubbels door en dan vallen jullie, als het aan de zwaartekracht ligt. Dat weet ik, maar je kunt een bubbel niet sturen. Een bubbel heeft toch geen stuur? Zoek jij nou iets om die scherpe stekels mee te bedekken, Boris, zodat ze onze bubbels niet doorprikken. Goed plan, muis. Wat dacht je van een van je prachtige muisdoedingen? Ja, we roepen allemaal O-Toodles. O-Toodles. Waarmee kunnen we de scherpe stekels van die cactus bedekken? 6 badeentjes, een badhanddoek of een haardroger. Oh, wacht eens even. Al deze muisdoedingen zijn voor in bad. Hoe kunnen die ons nu helpen? Nou, in plaats van voor in bad, kunnen we ze misschien ook op een andere manier gebruiken. Oh, wat vooruit dan maar. Nou, we proberen, die badhanddoek. Denk jij dat we de stekels van die cactus kunnen bedekken met de badhanddoek? De oren zeggen ja, dus hoera! Oeh, hoe zie je dat, Butch? Het werkt! Inderdaad, de stekels van die cactus prikten onze bubbels niet door. We stuiten er gewoon vanaf. Bedankt, Boris. Graag gedaan, vriendje. Tot je dien. Dag, dag. Oeh, dat gebubbel lijkt me leuk. Hé, hey, volgens mij heb jij een bubbelbad nodig. Als je huppelt in je bubbel, weet je niet wat je ziet. En je bubbelbad bubbelt in ons blije bubbellied. We zitten nu echt erg hoog, Pluto. Die sterren zien er erg puntig uit. Boom. Hoi, Mickey. Hoi, Pluto. Oh, hoi, Minnie. Katrien. Zo te zien hebben jullie veel plezier. Ja, het is leuk. Maar de wind blaast ons zomaar overal naartoe. En nu blaast hij ons omhoog, hoog, hoog. We hebben iets nodig dat de bubbels omlaag, laag, laag blaast. Hebben jullie al een muisdoeding geprobeerd? Dat doen we. We roepen met z'n allen. O-Toodles. O-Toodles. Als de wind ons te ver omhoog blaast, waarmee kunnen we ons dan weer terug omlaag blazen? Ik weet het, de haardroger. Die blaast lucht net als de wind. Daarmee kun je je bubbels weer omlaag blazen. De oren zeggen ja. Hoera! Hou vast, Katrien. Daar gaat hij dan. Oké, blazen maar. Graag gedaan, Mickey. Tot straks op het thee- en koekjes- en hondenkoekjespartijtje. Ja!
bubbelbad zo'n avontuur zou zijn. Wat nu? We zitten vast op een wolk. Ik denk dat onze bubbels niet zwaar genoeg zijn om door deze wolk te zakken. Oh, komt wel goed, vriendje. We bedenken wel een oplossing. Hoi, Mickey. Handje helpen. Golfie, Donald, wat zijn we blij om jullie te zien. Weet je, we moeten onze bubbels zwaarder maken, zodat we los kunnen komen van deze wolk. Bubbels zijn licht en zweven. Ik weet niet hoe je een bubbel zwaarder maakt. Weet jij iets, Donald? Dat is lastig. Wat dacht je van de muiskoeklingel? Ik bedoel een muis. Een muiskoeklingel. Ja, wat Donald zegt. We roepen allemaal. Autoris! Oh, jongen. 6 badeendjes. Denk je dat je daarmee de bubbel zwaarder kunt maken, Donald? We hebben al onze muisdoedingen. Dus een super hoera! Pas op, Donald en Twan. Goed bedacht, Donald. Als je een badeendje bovenop Pluto's bubbel zet, maakt dat hem een beetje zwaarder. Jongen, denk je dat 1 badeendje zwaar genoeg is om je naar beneden te duwen? Twee badeendjes? Zijn 2 badeendjes zwaar genoeg om ons door deze wolk heen te duwen? Hoi, jippie, het werkt! 3 badeendjes zijn met z'n allen precies zwaar genoeg. 1 badeendje. 2 badeendjes. 3 badeendjes. Hoera! Tot straks op het theepartijtje. Hij bedoelde thee en koekjes en hondenkoekjespartijtje. Mickey. Jongen, wat een prachtige dag voor een bubbeltochtje. We zijn toch niet te vroeg voor een thee en koekjes en hondenkoekjespartijtje? Nee, je bent precies op tijd. Ja, ik wil je niet teleurstellen, Mickey. Maar heb je nog wel zin in een theepartijtje nu we onder de modder zitten? Wacht even, Clarabella. Ik heb een idee. Wat leuk. Ik vind dit echt dolletjes. Een thee en koekjes en hondenkoekjes en bubbelbadpartijtje. Oh, Mickey, jij hebt zoveel ideeën. Lieve helden, voorzichtig, Bella. Weet je niet wat je ziet? En je bubbel. Op het bubbelbad liep. Bubbel snel, bubbel traag, bubbel hoog en bubbel laag. Als je hubbelt in je bubbel, weet je niet wat je ziet. En je bibbelbobbelbubbelt. Bibbelbobbelbubbelt op ons deurje. En ons op tijd naar beneden te halen. Tjonge, wat een jippiedag. En je weet wat dat betekent. Kom op allemaal, het is tijd voor de jippiedans. Dus met een vaart de klus geklaard.
Het was een echte jippiedag. Jippie, jippie, jip, jippiedidee. Het is een nieuwe dag, doe maar lekker stoer. De schaterlach stamp op de vloer. Jippie, jippie, jip, jippiedidee. Jippie, jippie, jip, jippiedidee. Dit was het alweer, tot de volgende keer. En Nicky zegt...